SCP Mega Compilation. Verder met de Scullies. En we gaan verder met de Scorpio's. Jongen, worden knappen. Knalt goed. En weer een rondlopertje. Zo, balletje en buisje.
heerlijke doffe dreuden. Flinke rook ook. Die knallen echt lekker, die strijkers. Dat is kwaliteit.
Warm, jongen.
goed zijn met de vallies, jongen. En als resultaat natuurlijk een rode straat. We kunnen op pad bij zijn. Op jongen. Ja. Ja, moet ik nog even kenten. Man. Ja, ik zou dood in de schrik, joh.
sinds je hoort. Dit is nou de beurt aan Marina. Een lekkere doffe dreunen, een mooie lange vertraging. Ze zijn goedgekeurd. Maestro! Red ring to sound. Kijk uit met de oversteek, komt de auto!
Harder, better, faster. Mooi rond doosje. De Zena Clementine. En dan komt het eruit. Juist. Een ratelband. Een hele mooie. Als je nou bij het einde begint. Ik ga hier laten beginnen. Dan rol ik hem zo uit. Zoals een makkelijk. Ken je een rol? Een rol is om te rollen. Hè? Zo. Ja, je moet hem eigenlijk nog een stukje die kant op trekken. Tikje. Anders pik je de hele buff van je af. Goed, wat vinden we ervan? Prachtig. Mooi. Je kunt hem zelf in de regen leggen. Hè? Dat bedoel ik. In de modder, Hij staat er alles. vast. In het veld, overal. Multi-useful. Zo. Ja, hij heeft de buik.
Nog een. Ja, dat heeft net echt nodig. Nee, van dit is. Zo dan, dat was een beste klapper. Danger. Nou, mijn collega LVT die gaat hem pakken. Ik begin gewoon met Bison 0. Nou, Bison 0 gaat niet. Dat is een hele mooie kwaliteitsvuurwerk, jongens. De Bison 1. Dan gaan we naar de Bison 2. Dan meteen een stuk dikker. De Bison 3. De Bison 4 krijgen we dit. Dat is nog een langere, kort lontje best wel. Dan krijgen we de Bison 5. En dan krijgen we de dikste, de grootste, de Bison 6. En dat was de complete Bison serie. Kijk eens wat een karotters in de grond, jongens. En gewoon goedgekeurd Europees vuurwerk is dit. Maar dit mag je dus kopen in Frankrijk, Spanje, Italië, Portugal, Zweden, Oostenrijk, Zwitserland, Italië. Wat had ik Polen al gezegd, jongens? Tsjechië. Nou, je mag het gewoon overal kopen behalve bij ons in Nederland. Tot de volgende video. Tot dan. En we zien elkaar dan weer. King Whoppa, Silver Camuro, Sovereign Brand. Volgens mij is dat iets van Engeland. Misschien een of ander submerk van Epic Fireworks. Het is heel apart hoe de stok werkt. Dat is een soort scharnier zit erop. Wel slim bedacht van die Engelanders. Kijk, net een hele vuurtuig. Deze zou mijn krekkeling moeten zijn.
Dus die doen we als eerste, denk Kijk, een girandola en nog een girandola. Ja, nou dat was het. Leuke shit uit. Je zweet zelf. Om de dag af te sluiten, mensen. Dit is echt gigantisch. Vet, jongens. Dit is eigenlijk Hoe ons noemen ze het? Wij noemen het een heksenkring, maar Ja. hoe noemen ze het anders ook weer? zonnetjes. Een natiekring. Een relatiekring. Ja, relatiekring, ja. We maken een kringetje van rotjes en van kruid. We maken een kringetje van rotjes, ja. Ja, kom ik zeg hem aan. Zo lang te aan houden. Dat is toch een beetje zonde. Dat gaat toch aan, jongens. Gaat er aan, ja. Steek aan. Ja, dat knalt die misschien nog wel. Oh, jongen. Wow. Wauw. Nou goed, wat is jouw mening van deze spectaculaire stookdag? Nou, mag ik u bedanken voor de gezelligheid. We vinden het gigantisch leuk. Hij is nog niet klaar. Pyro Piet die gaat gewoon de hele dag door, hè, die klooien. Zo, kieven moren. Zo, even opruimen. Koet is even alles in opruimen. Tuurlijk. Jullie kennen hem, hè? Echte Pyro ruimt natuurlijk ook alles op. Een dagje weg met Koet. 3 vuurpijlen en we gaan nu zien wat het doet. Heb jij hem niet? Ja, hij doet hem ook uit zomaar. Ja, ik ook. Vet, hè? Had wel iets van een knaller zo bij moeten, niet? Maar lachen, man. Dat is het tweede waar, En Koet, wat vond je ervan? Ja, jammer dat hij in de waterkant had hij echt nog gefloten. Dat is dik. Hey, kijk maar, goedemorgen. Die zit los. Die zit los. What the fuck, jongen? Ik zei het al, die zit los. Helemaal gek. En dat was het meeste werk. Kijk, zo bouwen wij vuurpijlen, mensen. Het is ongelooflijk dit. Powerwerk. Zat er zo... Ah nee, echt? Dat gaat wel goed.
4-inch bolpijl. Staat erop Dark Ghost. Dark Ghost 4-inch bolpijl. Zo, we gaan eens kijken wat hij doet in de lucht. Bam! Jongen! Ja? Jo. Jo. Stuur maar die film ook maar door. Jo. Wat is dat? Een? Dit is de Alicia. Alessi 3-inch Navy Green. With 6 reports. Oh. Even laden. Nooit erboven gehangen met je gezicht en hoppa. Ja, als je hem aansteekt, even goed lontje doen, anders blijft hij misschien nog steken. Hebben we dat weer. Zo dan. Mooi. Zo, professioneel gedaan jongens. Jazeker. Complimenten. Moet je niet zijn gezicht filmen eigenlijk, Nee, hè? dat doe ik niet. Ik had hem al losgemaakt, jongen. Kijk eens. Super bombshell. Dat is een sneeuwpop, zien jullie dat? Zo, een sneeuwpopje. Ja toch? Professioneel laden. Zit hij op de bodem? Yes. Jo, mooi zo. Zo dan, was een beste klapper. Tiers van hebben. Je hem zo aansteken. Dan je elkaar veilig toe elkaar steken. Kut. Ja, het hok is dat niet dat er een nieuw achter is. Ja. Wacht. Ja, kom maar.
weg. Ver of vandaag? Ja, gewoon veraf. Gewoon, volg jij mee of zou ik hem meepakken? Nee, ik volg hem wel. Gewoon gewoon mee. Ik hoef het te doen. Even. Ik heb er maar 3 van, dat is de laatste. Oké. Zo mooi misschien wel zo. Dat is niet 3 centimeter van me af. Oké. We hebben wat Pure Star Al Loco's uit België. Nee, die niet. Deze. Nee, maar die hoort ook bij de video. Dat. Mocht je natuurlijk CE-gekeurde vuurpijlen gaan afsteken, dus altijd uit een buisje afsteken. Die meestal worden bijgeleverd. Dat de pijl vrij de lucht in kan. Zie je? Ja, de pijl is helemaal vrij. Dus je schiet dan gewoon zo de lucht in. Dat zijn we absoluut niet, want hij is CE gekeurd. Dus hij mag door de hele Europese Unie mag hij vliegen. Nou jongens, geweldig. Fik erin. Feuerfrei. We hebben hier een CE-gekeurd pijltje met 4 zink bodemblitz. Dat was het idee van Koetje, maar ja, maar wij natuurlijk gecertificeerde pyro's zijn, doen we dat wel even voor hem. Die jongen die kennen ze goed knutselen, die doet af en toe wel eens wat doorrond en zo, maar dan gaat er ja, de helft niet af. Dus dan doen wij dat gewoon voor hem, geen probleem. Dus daar gaat hij, de CE-gekeurde zink bodemblitz vuurknalpijl met titaniumboeket, over en uit. Vuurwerk, OVP, daar gaat hij. Wat nou prutswerk. Schiet er allemaal tegelijk.
Oh, kijk eens. Even deze staat. Ja, en de doorslaten, Ja. Want die, ja. Hier. Eerste? Ja, hier is land, hè. Als ik aan mij doe. Dat ding is staat. Ja. Joep. Oh, ga even. Ja, doe maar. Strakke teermeter. Dat is nog eens een matje jongen. Kom maar. Max, knokketje, lekker! Hoor ze oma.
Oh, kut, het zit erop.